ben vandaag in Hornhuizen bij de familie Westers. In mijn beleving een van de pioniers op het gebied van de regeneratieve landbouw. En de regeneratieve landbouw die wordt op een gegeven moment geleerd aan boeren door heel Europa door een hele bijzondere man. Dat is Dietmar Nezer. En Dietmar Nezer heeft zijn levenswerk, het verhaal over wat is nou eigenlijk regeneratieve landbouw en hoe pas je regeneratieve landbouw toe. Dat heeft hij beschreven in een boek. Ja, en wij hebben het geluk dat we als partnerbedrijf samenwerken met loonbedrijf Jansen in Weijen. En die heeft gezegd van wij financieren de vertaling van het boek van Dietmar Nezer in het Nederlands. Bereits die dritte Übersetzung, jetzt endlich auch in Niederländisch. Und das erste Exemplar möchte ich euch übergeben. Es ist mir eine große Ehre, das erste Exemplar zu übergeben. Dank je wel. Dank je wel. Ik ben heel erg trots op je. Het moest gewoon ook echt deze plek zijn. Want dit zijn de boeren die meer dan 10 jaar geleden zich zijn gaan verdiepen in de regeneratieve landbouwmethode. Dus ja, als er één plek is waar dit boek vandaag overhandigd moet worden, is het hier vandaag. Die regenerative Landwirtschaft, das Buch, enthält die Kernbotschaft, mit Lebensprozessen zu arbeiten. Also mit der Biologie im Boden und mit der Biologie in der Pflanze. Nou, wij zien eigenlijk binnen onze branche dat er heel veel dingen veranderen. En wij hebben eigenlijk gezegd van we willen met elkaar voor de toekomst, ook voor mijn generatie en wat daarna komt, een gezonde bodem hebben, een gezonde manier van leven. Wij denken dat daar een nieuwe manier van landbouw een hele belangrijke rol in speelt. Ja, het is heerlijk weer aan de Hornhuister Waddenkust. Ongeveer 500 meter die kant op heb je de zeedijk. En daarachter is de kwelder en het bad, zeg maar. En ongeveer een kilometer die kant op is het dorpje Hornhuizen. Dus welkom. We hebben hier een biologisch dynamisch bedrijf van zeg maar 120 hectare, waarvan 35 hectare buiten de dijk ligt. En op die 85 hectare die binnen de dijk ligt, hebben we verschillende zaaizaadteelten. Dat is veelal voor groenten en voor bloemenzaad. En we staan hier specifiek in een zaad radijsjes. En specifiek bij deze radijsjesteelt hebben we deze radijsjes samen met andere planten gezaaid. Dus die zaaien we niet alleen de radijsjes, maar ook grassen, klavers en verschillende kruiden. En dat moet een uitgewogen mengsel zijn, maar als je dat goed kiest, zodat het goed uit te schonen is later het zaad, dat het goed onderin het gewas blijft, dus dat radijs wel de dominante plant blijft, zeg maar, dan heeft zo'n plantengemeenschap een extra voordeel voor de bodembiologie. En daarmee, als de bodem gezonder wordt, wordt de radijs ook weer gezonder. Als je de essentie bekijkt over wat er in het boek van de regeneratieve landbouw van Dietmar Nezer beschreven staat, dan zijn dat tools hoe je de balans in de bodem tussen de bodemchemie, de bodemfysiologie en de bodembiologie kunt herstellen. Im Boden stecken Wurzeln, das ist ja der Link zwischen Erde und Pflanze. An den Wurzeln sind Mikroben und diesen Mikroben beste Bedingungen schaffen, das Milieu schaffen, wo sie sich entwickeln können, wo sie ihre Vielfalt ausprägen können. Das steht da drin. Wie macht man das? In de bodem is er eigenlijk heel veel aan de hand. En je kunt dat met de wetten van de natuur, dus werken met de natuur en niet werken tegen fenomenen uit de natuur, kun je op een gegeven moment de balans herstellen in die bodem. En als je die balans weet te herstellen, dan gaat de bodem ook weer humus opbouwen. Dan gaat de bodem dus ook weer gewassen geven waar nutriënten in opgenomen zijn. Waar sommige planten vandaag aan de dag helemaal niet meer bij kunnen in de bodem. Dus de gezondheid van voeding. We praten over de gezondheid van de bodem, maar we praten natuurlijk ook over de gezondheid van het gewas wat daar groeit. En praten we dus ook over de gezondheid van de mensen die die gewassen eten. Of de dieren die die gewassen eten. Alles is met elkaar verbonden. In Engeland heeft men sinaasappels aangetroffen, heel extreem, met 0 vitamine C erin. En dat betekent dus eigenlijk dat je iets verkoopt wat niet aan de verwachting van de consument voldoet. En die kant willen wij dus hier niet op. Wij willen in elk geval sterke producten. Daardoor creëren we ook producten die ook voor de mens veel beter zijn.
Kijk, we hebben natuurlijk gezien de hele ontwikkeling van de landbouw de laatste 10.000 jaar. Zijn we de laatste 50 tot 100 jaar pas bezig met intensieve mechanisatie en intensieve chemische inputs in de landbouw. Dat is fractioneel gezien maar een heel kort tijdsbestek. En als wij zo doorgaan, dat zien we op onze jongere bodem, die nog maar 100 jaar geleden zee was, die zie je al achteruit gaan als je op het normale systeem doorgaat met zware mechanisatie en met chemische inputs. Dus we zullen wel moeten terug naar een systeem wat weer meer de natuur zijn gang kan laten gaan en waar we toch onze oogst van afhalen, om de bodem in de toekomst ook nog voedsel voor ons te laten genereren. Dit is een voorbeeld van zo'n kruid wat dan doorgezaaid is. En dit is een voorbeeld van de klaver die er groeit. En deze plantensoorten die oogsten we niet, maar die zorgen er wel voor dat die radijs een samenwerking kan aangaan, onder de grond vooral, zodat die de hele plantengemeenschap gezonder wordt. Het is eigenlijk een multiculturele samenleving op het veld. De microbiologie is op dit bedrijf in feite het allerbelangrijkste. Wij denken, oh, we gooien een beetje mest op en dan is het alweer klaar. Nee, het zijn die onzichtbare organismen, microben, die uiteindelijk maken of een plant het goed doet of niet. Wir brauchen den Spaten und die Bodensonde, um festzustellen, wie Bodenmikroorganismen arbeiten und mit den Wurzeln zusammenwirken. Wir wollen ja Bodenmikroorganismen wiederherstellen, damit sie die Bodenfruchtbarkeit wiederherstellen können. Dazu braucht man ein bisschen Werkzeug und mit der Bodensonde merke ich, wie leicht der Boden geworden ist. Dietmar laat hier zien dat in zo'n gewas zoals tuinkers, wat best wel moeilijk te telen is onder biologische omstandigheden, dat hier samen met de bijzaai die we gezaaid hebben, lucerne, gras en kruiden, die toch een heel goede oogst staat. En juist die andere planten die we erbij gezaaid hebben, die nemen eigenlijk de functie van anderwijs onkruid weg. Dus zodat je zelf kiest wat erbij groeit, heeft het onkruid eigenlijk geen noodzaak meer om nog bij de tuinkers te groeien. Als we dan met de spaden de bodemstructuur beoordelen, dan kan je zien dat inderdaad de bodem zo wordt opgebouwd dat onkruid minder noodzaak heeft om te kiemen. Het product wat we nu maken, passen we toe om een bodembiologie, de bodem weer in balans te krijgen. En hiervoor hebben we ook vanuit Oostenrijk machines ingezet. Die zijn nu werkzaam binnen ons bedrijf, waar wij de hele regeneratieve kant van de landbouw toe kunnen passen bij onze klanten. Dus iedere klant die geïnteresseerd is om regeneratief te gaan, die kan bij ons terecht. We staan hier in een veld aardappelen die we op een regeneratieve manier telen. En dat houdt in dat er iedere 12 meter best wel brede sporen zijn waar geen aardappels zijn. En die zijn bedoeld om hele grote karren doorheen te laten rijden. Die gaan daar wel 6 keer doorheen per spoor en die spreiden dan mulsmateriaal uit. Dit is in de tweede helft mei hebben we hier gehakselde roggen en wikken en gras overheen gereden. En dat hebben we op het eigen bedrijf geteeld. Dus dat is niet aangekocht of niet geïmporteerd. En dat dient als een soort beschermlaag voor de bodem. Want een aardappel die wordt op een rug geteeld om meer warmte in de rug te krijgen en water af te voeren. Maar we hebben de laatste jaren ervaren dat als het eigenlijk te warm wordt, dat die rug nadelig kan werken. Dan komt er te veel warmte en zoninstraling in de bodem. En dat doodt eigenlijk het bodemleven en de plantenwortels, waardoor de aardappels er last van hebben. Dus dit is eigenlijk het jasje voor hele droge omstandigheden, maar ook voor hele natte omstandigheden. Remt het ook de verzadiging van de grond. En houdt de bodemoppervlakte open en luchtig, waardoor de zuurstof en de atmosfeer de bodem in kan gaan. En dat is heel gezond voor de wortels van de aardappel. Want als dit er niet zou zijn, en nu in deze hele regenachtige omstandigheid, kijk, zoals hier, dan slemt hij toch dicht. Dit heb ik vorige week opengemaakt. En dit slemt dicht. En hier is hij open. Beste Erntequalität spielt hier eine große Rolle, weil die Pflanzkartoffeln im nächsten Jahr ja auch eine gesunde Ernte hervorbringen sollen. Und dazu müssen sie selbst natürlich auch gesunde Knollen liefern. Ich guck mal nach. Hier fühlt sich das Bodenleben am meisten wohl. Wenn die Wicke hier drin wächst, reicht sie ihre mikrobiellen Funktionen auch an die Kartoffel weiter. Sie wird dadurch gesund. En als derde punt hebben we hier wikken doorgezaaid en boekweit.
Om te zorgen dat we dus niet alleen maar aardappels telen, maar dat ook hier weer een divers plantenbestand op het veld staat. Maar natuurlijk in zo'n verhouding dat de aardappel de hoofdteelt is, die oogst je en deze ondersteunen. Het is eigenlijk de spaghetti, zijn de aardappels, en de saus zijn deze groenbemesters. Maar zonder die saus smaakt hij niet. Und deswegen riecht es hier so intensiv erdig, angenehm, weil dem Bodenleben natürlich alle Chance gegeben worden ist, seine Arbeit zu tun. Und das sehen wir in der Knollenqualität. Kijk, hier is een perceel tuinkerszaad is hier geoogst. En die hebben we tegelijkertijd met een mengteelt gezaaid, bestaande uit lucerne, gras en verschillende kruiden. Dat is redelijk gelijk opgegroeid, maar de tuinkers heeft gedomineerd. Dus dat zaad dat wil je ook verkopen, zeg maar. Dus dat moet natuurlijk het beste groeien. Maar je wil ook dat als het geoogst is, en ook tijdens de fase van afrijping van een tuinkers, dat die mengteelt ook de zonne-energie blijft collecteren. Want zo'n tuinkers die afsterft, die vangt niet meer zoveel zonne-energie op en die geeft het niet meer aan de bodem. En dat zie je hier dus. Er is nu net geoogst, 2 dagen geleden. En de onderzaai of de bijzaai, die dus in het draadje staat waar ook de tuinkers groeide. Kijk, de tuinkers die is helemaal afgestorven. Maar deze planten, dus de klavers en de lucerne en de grassen en de weegbree als kruiden, die blijven groen. En die kan je ook maaien en die komen weer. Dus die blijven de bodem voorzien van zonne-energie. Die blijft gevoed en die krijgt koolstof vanuit de lucht door de fotosynthese en wordt omgezet door de plant in suikers. En daar smullen de micro-organismen van. Wat je dus hebt als je geen onderzaai hebt en alleen die tuinkers, dan zou je daar een heel stuk van missen nu in deze periode. Waarom wij voor regeneratieve landbouw kiezen, is omdat we een systeem zoeken wat eigenlijk meer dan het huidige biologische systeem wat we gewend waren, tot ver in de toekomst ons een goede oogst kan geven. In de zin van hoeveelheid, maar ook in de zin van kwaliteit. Zodat al de mensen die na mij komen, en in specifiek gezien mijn eigen kinderen, nog een heel duurzaam bedrijfsmodel hebben. Er zijn heel veel boeken die schrijven over hoe belangrijk de bodem is en ook hoe natuurlijke processen werken. Maar om die dingen te combineren in wat moet je als boer doen, hoe hard moet je met wat voor soort vrees moet je werken om een groenmester bijvoorbeeld in te werken. En hoe moet je een composttheep brouwen, op welke temperatuur en met welke recepten. Ja, dat soort informatie staat in het boek van Dietmar. En daar heb je als boer wat aan, daar kan je mee aan de slag. Als je dit boek nog eens weer leest, dan zeg je, hé Frip, dat is mij de vorige keer ontgaan. Dus ik schrijf wel een boek waarvan ik al heel veel weet, dat ik al voor een deel ken. Maar als je er nog eens weer in dat boek gaat bladeren en bepaalde hoofdstukken eruit haalt, dan denk je, verhip, het is toch nog weer wat ingewikkelder dan ik dacht. En dat is eigenlijk wel heel mooi. Je blijft dus leren. En door het boek van Dietmar Nezer krijg je steeds meer inzichten in hoe kan ik die balans in de bodem herstellen.